Hallo, pluggen en pluginnen. We zijn hier bij Extreme Makeover. De finalisten worden bekendgemaakt. Hier in het modderpeetje. Kom maar met mij. Aha, een oud-prins. Piet. Gespannen? Ik vind het verschrikkelijk spannend. Ik stond te razelen op de been. Ik heb vernomen dat jij voor een katalysatortje gaat. Met wie zou je dat willen uitproberen? Ik kon in ieder geval met 200 man. Krijg ik hem dan ook harder, denk je? Net zo hard als de verslagen voor je natuurlijk. Ah ja, dat is spijkerhard, hè? Even iets totaal anders. Wat vind je ervan dat de Toddezak niet eerste, maar tweede is geworden op het LVK? Ik vind het fantastisch. En wat vind je van René Verschuren dan? Ik vind het verschrikkelijk. Ah wel, dat is duidelijk. Op naar de volgende kandidaat. Ah. Gefeliciteerd, je bent met je companen al door naar de finale van Extreme Makeover. Ja, fantastisch hè, geweldig, we zien enorm blij. Helemaal, echt. En wat betreft het LVK, had jij gedacht dat je in de finale zou belanden? We gaan er vanuit dat we erbij zitten. Wat een arrogantie. Nou, ik ga even weg. Ik zie daar iemand staan. Hallo. Jij hebt vorig jaar deelgenomen aan Extreme Makeover. Met die nagelextensies. Ja, kijk. Ik heb met de nagels al gaan afgebeten. Liever haarextensies gehad. Nee, eigenlijk niet. Geen haar op zijn hoofd die eraan denkt. Oké, ik ga naar Prins Jos. Ja, jawel. Prins Jos. Hij is ook present. Het is een grote eer voor mij om hem hier te interviewen. Als halve finalist geëindigd, maar toch een prijs. Het is toch fantastisch hè, dat we dit allemaal mee mogen maken. Ah ja, je hebt een verlenging gewonnen, is het niet? Waanzinnig, vul ik de jager hè. En zou het hem ook aan mij willen laten zien, nu? Ja, ik ben niet in tenue dus. Kom op, cowboy. Officieel mogen het nou. De oven is nog lang. Oké, nou, dan zullen wij met z'n tweeën wel even afhandelen. Mensen, dit was Extreme Makeover. De finalisten zijn bekend. Tot zover deze reportage. Hartstikke gek.